Teun Geit, begon jij al te dromen gedurende de wedstrijd? Ja, hoe lang je de nul houdt, hoe meer dat je erin gaat geloven als ploeg zijn. En dan is het zuur dat je hem in de 88 minuten om je oren krijgt. Ik hoorde je net zeggen van het is een dubbel gevoel. We mogen trots zijn, maar tegelijkertijd zijn we ook zo ver weg. Ja, zo voelt het inderdaad ook. Het zat als ploeg stond het echt degelijk. En je gaf weinig weg op een paar afstandsschoten in de eerste helft. En je ziet naarmate dat wij de wedstrijd verder gaat, dan zie je dat bij ons de kracht een beetje wegvloeien. En ja, logisch ook natuurlijk. Ja, dat je hem dan zo op zo'n manier op je bek gaat, dat is gewoon douceer. Dat is kut. Het leek wel ook een beetje jouw avond te gaan worden, want jij hield ze een paar keer heel knap van score af. De aanvallers van Cambuur in de tweede helft. Ja, je krijgt een kans om dit te spelen. En dan moet je hem beide handen aanpakken. En ik denk dat ik dat gedaan heb. En prima. Ik ben tevreden over mijn eigen spel. En degelijk. Ja, hoe kijk je verder terug op de wedstrijd? De eerste helft stond het vrij goed. De tweede helft moest je iets meer terug. Was dat een conditioneel aspect? Ja, ik denk het wel. Ja. De jongens gaan meer vooruit voetballen, dus je wordt automatisch wat achteruit gedrongen. En bij ons zag ik denk ik wel de kracht op een gegeven moment wegvloeien. Ja, heeft uiteindelijk dan de beste ploeg gewonnen of de gelukkigste ploeg? Wat is het volgens jou geweest? Lastig om te zeggen. De gelukkigste ploeg zijn natuurlijk qua kwaliteit gewoon veel beter. De handelingssnelheid lag hoger, maar uiteindelijk is het gewoon klote dat hij zo valt. Dan kan je beter een 5-0 op je klote krijgen dan zo. Ja, want hoe bijzonder was het om als Rijnvogels zijnde zo dan gaat de reclamewording tegen Cambuur te spelen? Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Als club zijnde schitterend om mee te maken en om zelf onder die lat te staan. Dat is een droom. En nu ben je zo dichtbij en dan ga je back de laatste minuut. Enorm balen. Ja, zeker weten. Oké, dankjewel. Graag gedaan.